bent nu in fase 3 aangekomen. Nadat je toegang hebt gekregen in fase 2 tot dat emotionele brein door de code te kraken, ga je nu in fase 3 via wat ik noem je afweer omkeren, ga je herprogrammeren wat in dat emotionele brein zit opgeslagen. Dat omkeren van die afweer, dat is eigenlijk het echte PRI-werk. Wat je tot nu toe hebt gedaan, leidt allemaal daar naartoe. En dit is het proces wat uiteindelijk het grote verschil gaat maken tussen kan jij leven vanuit vrije keuze, vanuit compassie met jezelf en verbinding met de ander. Of leef je vanuit een geleid worden door die afweer, overgenomen, gegijzeld zijn zelfs door die afweer. Omkeren van afweer is het proces wat dat grote verschil gaat maken. Het is niet makkelijk, want die afweer, hoe meer die onder vuur komt te liggen, hoe harder die zelf ook er alles aan zal doen om zich niet uit zijn zetel te laten verstoten. Hoe harder die op allerlei manieren was zich zal laten horen. Het is zelfs zo dat ik, als ik met cliënten werk en ik bezig ben om te proberen die afweer uit het veld te krijgen, dat het bijna als een soort oorlog kan voelen tussen mij en de afweer van de cliënt. En die cliënt die zit er een beetje als een onschuldig slachtoffer bij wijze van spreken tussenin. Heeft geen idee wat er allemaal gaande is. Maar zo heftig kan het eraan toe gaan. Tegelijkertijd is het heel belangrijk als je tegen je eigen afweer ten strijde trekt, dat je dat altijd doet met een diep respect voor die afweer. Want realiseer je dat die afweer heeft ons allemaal het leven gered. Ik zeg het heel vaak, als we die afweer niet hadden gehad, dan hadden we hier helemaal niet gezeten. Dus diepe dankbaarheid is op zijn plaats, maar tegelijkertijd een heel goed doordrongen zijn van het feit dat het nu tijd is voor de afweer om met pensioen te gaan. We hebben hem niet meer nodig. We hebben datgene wat levensbedreigend was overleefd. We zijn inmiddels volwassen. We hebben de afweer niet meer nodig. Die verschillende afweren die hebben ook allemaal een eigen manier van omkering. En omkering betekent dat je de beweging maakt met je bewustzijn vanuit de afweer terug naar de pijn die achter die afweer zit. Dat is waarom ik het omkering noem. Elke afweer heeft specifieke stappen, dus lees dat heel exact na in mijn boeken. Volg die stappen precies, want alleen als je het exact doet, werkt het, net als met de andere fases. De essentie per afweer kan ik wel weer kort weergeven. Omkeren van angst gaat over je voorstellen waar je het meest bang voor bent en om dat dan te voelen. Omkeren van primaire afweer gaat om contact te maken met de meest negatieve boodschap die vanuit het symbool op jou afkomt en dat dan te voelen, wetende dat dat oud is. Omkeren van valse hoop is je voor te stellen dat datgene waar je op hoopt met jouw valse hoopgedrag, dat je dat nooit zult krijgen en dan te voelen hoe dat is. Valse macht, wat is hetgene wat me het meest raakt, het meest irriteert, het meest boos maakt in datgene wat de ander doet. Hoe voelt het om zo behandeld te worden en dat toe te laten, wetende dat dat de oude pijn is. En ontkenning van behoeften, in plaats van weg te gaan uit de symbolische situatie, ofwel fysiek ofwel emotioneel, wat je doet in de ontkenning van behoeften, terug naar het symbool en voelen wat het raakt. Terwijl je de oude pijn voelt, check bij jezelf of je inderdaad voelt, ik ben nu met dit gevoel heel klein en kwetsbaar. Ik voel me afhankelijk van anderen en ik heb het gevoel dat dit voor altijd zo zal zijn of dat het nooit zal kunnen veranderen. Het zijn namelijk die 4 kwaliteiten die feilloos aangeven dat datgene wat je voelt komt uit het emotionele brein ofwel uit het kindbewustzijn. Nou, deze stappen wens ik je heel veel succes mee. Het is werk wat doorzetting vraagt, maar als je het doet, keer op keer op keer, dan zal je gaan zien wat een enorm verschil in je leven het kan maken. Dit is de manier waarop je je kunt bevrijden uit de greep van de goedbedoelende, maar hele destructieve afweren. Dus geef jezelf die kans en ontdek hoe fantastisch het kan zijn om te leven vanuit een vrije keuze als volwassene, compassie te voelen voor jezelf en voor de mensen om je heen. En ten volle te genieten van dat wat het leven je te bieden heeft.